Mijn droom is dat we hier het eten uit de tuin wij kunnen halen. Abrikozen, mango. Komkommerkruid. Ik wil een speeltuin hier. Het is een mooie loungebank waar de mensen heerlijk kunnen zitten en genieten van het uitzicht. Zelfgemaakte boksauto. Voetbalveld. Dat het hier heel mooi wordt. Het begint absoluut een paradijs te zijn. Elke dag groeit er weer een stukje tuin bij. En dan kunnen we daar weer inzaaien en dan gaat dat weer groeien. En dan gaan we weer met het volgende stukje bezig. En zo wordt het steeds meer. Wat gebeurt hier al jaar? Nou, we waren bezig en toen dachten we willen een zon. Dus toen hebben we ons eigen zonnetje aangelegd. En die begint nu heel mooi te komen. Nou, en het werkt het wel, hè? Want het zin is kind. Ja, daarom. Hij trekt het automatisch aan. Daar is het zonnetje. Ga je wat groene vingers? Nou, op dit moment. Meer bruin, hè? Ja, nee, maar ik vind het wel heel leuk, alles wat green is. Ja. Dit is het insectenhotel in Wording. En we hebben dan pallets. De kinderen mogen daar allerlei natuurlijke spullen in stoppen. En daar hopen we een heleboel insecten mee te lokken. Want ja, die beestjes hebben we ook nodig voor de bevruchting van alle plantjes. Ik zie overal spinnenwebben lopen en ik zag net ook wat kleine vliegjes. Dan zal je net zien als je dat gaat zoeken dat je ze niet vindt. Maar Het hotel is nog een beetje leeg. ja, er is nog ruimte genoeg, zeg maar. Wat haal je een bijzondere outfit om? Ja, die komt hier vroeger in 1400, de 15e eeuw. Heeft hier een klooster gestaan. Dus dit is een beetje een eerbetoon aan de monniken. Ja. Zo liepen ze er vroeger ongeveer wel bij, ja. Jo, binnen een visje een monnik. Ja, daar klopt het. Dat dient ze hier vroeger ook. Is het zo? Ja, zeker. Dat is zeker weer. Omdat, omdat de monnikenklooster hier staan had, al de Galileeën, daar is het naar verneemd. En dan in die tijd werd natuurlijk een stukje eten op de pannen. Dus ja, dat houden we in traditie. Zit het lekker? Jawel, verrassend genoeg wel, ja. Ja. Je moet hem af en toe even die draad omhoog halen, maar dat komt. Maar nee, het voelt wel lekker vrij zo eigenlijk. Dat viel wel een beetje onbeholpen eigenlijk, want ik moest er niet eens op een fiets. En ik ben blij dat ik een damesfiets had. Dus ik zou er net de hele dag in omrennen willen. Nee. Hier zie je de bloemen. Ja. Nou, dan hebben we die bij nodig, die daar zit. Die En maken appels. Die gaat het bevruchten en dan krijgen we appels over een paar maanden. Lekker. Lekker. We zijn er. Een echte tuin is nooit af, want er blijft altijd ruimte voor verbetering. En dan weer een ander plantje proberen en dan dat weer uitproberen. Dus het is eigenlijk nooit af. En dat hoeft ook niet. We willen vooral dat mensen gewoon hier langs kunnen lopen en lekker kunnen plukken. En dat ze een verse groente op tafel hebben staan. Altijd straks kleren is, hè? Wat doe je dan als eerste? Genieten. Hangmatje neerzetten. En heerlijk kijken hoe alles groeit en bloeit. Ja, wat is leuk aan een trekker? Ja, je zit er boeten, je zit plat bij de grond. Als je zo'n andere trekker in, dan rieden je de gas onder je beweging zien, als het ware. En je zit in de wind. En op het dik opschakelen, weer omschakelen, dat soort dingen. Op een trekker is gewoon mooier dan in een auto. Omdat het geluid wat erbij hebt, ja. Ik ben altijd alleenwerker geweest. En sinds kwart ben ik uit het Leemderwaai. Maar mijn broers, met ik maar samenwerken, die zet het nou via de trooi in Heeg. Ik heb een hang naar het oude. En toen die trekkers oprommen worden moesten, toen kon ik net om mijn hart krijgen om ze voeten te doen.
Dus dan heb ik ze maar gekocht voor mijn broers. En ja, dan hij is die ding en dan riet je er weer op en dan viel je weer wat je vroeger ik viel op die trekkers. En dat vind ik het mooiste ervan. Ja, en als er nou wat de Cape komt, wat een beetje liek het op wat wij in het bedrijf gingen, dan heb ik er wel eerder naar. Ten eerste, je voorhand er staat een Ford Major. Die is van 1960. En daarachter daar staat een Guldner. Die komt ik uit het bedrijf. Ja, hier staat nog een trekker die komt ik uit het bedrijf. Die is van 1964. Hier ben we maar dwanden, dus ben we maar aan het restaureren. Dit is een Guldner G60, dat was zo dat het een 400 pk trekker was. En dan hebben we hier nog een Allgaier Porsche uit 1954. En dan zit hier nog een. Dat is een wat een aparte Guldner. Sonny heb ik in het bedrijf gehad. En die is een pk 40. Helemaal leuk met Noord, het motorke. Want dan wordt een beetje droebloed. Als je hem verder weer straks dan want net in een grote oliebad elke keer weer. Nee, maar ik ben naar je sessies bestellen. Ja. Die kostjes en wil ik net zo vol mee. Te jaren hebben wij Sam, Sjouk en ik. Ze zijn net maar van mij alleen nog. Maar Sjouk en ik maar behept, dat virus, samen te zeggen. En ja, dan is het wel leuk dat je dat te jaren maar je zoon aan het waan kennen. Je bent te jaren ben je bezig, want dat je altijd alleen erin hakt binnen, dat is ik net zo vol om. Je kan elkaar wat assisteren, je leren van elkaar. Ja, dat is wel mooi. Dat is wel goed vinden met hem heid. Ja, ik was oneenigheid, maar dat is dan altijd weer gauw klaar. En gaat dat ook wat trekkers? Ja, dan vaak wel. Hoe ze het dan ompakken? Die ene, hij zou het samen, ik wil het soms samen. Dat is dan wel, kijk even, ja, dat komt altijd wel uit. We vinden altijd wel tussen mooi. Ja, eigenlijk hier een beetje een soort van trekkermuseum, of net? Jawel, ja, ze krijgt het wel zeggen, ja. Ja. Ik vind het wel mooi. En ja, een beetje er is een ander heen op rijden, dat is het mooiste.